Goedemiddag, Beb. We zitten weer bij Olijf Boys. Maar nu houden we ons aan de regels van COVID-19, no? Ja. En die richtlijnen volgen we. Dus iedereen zal zien dat de kamp hier slechts 8 personen heeft, ja? En we zitten op een afstand van 2 meter van elkaar. Maar het leuke ervan is, jullie weten dat Olijf Boys 7 personen. Een grote organisatie is die elke donderdagavond bijeenkomt. Maar de heren hebben het goed verdeeld. De ene groep is vandaag op Kommerwijnen. Ze ontspannen zich daar. Heel goed. Ook met een kleine groep van 5 tot 7 mensen. Je hebt een andere groep die op Pad van Wanica bezig is. Ja. Verband houden met COVID is zo de groep een beetje verdeeld. Ja. En we zijn blij dat iedereen zich een beetje vermaakt. Met betrekking tot actualiteiten moet ik u zeggen dat heden ten dagen, gisteren en vandaag, het duidelijk is voor de samenleving, de zaken welke zich voorgetrokken hebben binnen de Centrale Bank van Suriname. Ik voer die terug naar een jaar terug toen Gertie ongeveer ontslagen werd. Vanaf dien hadden we het een en ander naar voren gebracht. We hebben steeds nadien aan de president kenbaar gemaakt. President, kijkt u naar de centrale bank, er gebeuren rare dingen. Checkt u zaken goed. En dat hebben we niet eenmaal gedaan, een aantal keren hebben we dat gedaan. Heden den dagen lezen we wat er gebeurd is. Ik moet u zeggen, ik vind het vreselijk. Dit kan niet door de beugel. En wanneer mensen nu hier en daar toch wel in bepaalde programma's uitlatingen doen, dat de PG met politieke zaken bezig is, dan vind ik dat de laagste niveau waarop de mens kan zijn om autoriteit die belast is met opsporing en vervolging te betitelen op zo'n wijze als te zijn een figuur die zich bezighoudt met politiek. En laten we praten over de zaak welke nu gaande is. Dat de heer Van Trick opgesloten is, is een feit. Dat er nog andere mensen in die zaak gesloten zijn, is ook een feit. Dat er verklaringen zijn afgelegd door Van Trick en anderen, waarbij de naam van Hoefdrat is gevallen, is geen nieuwigheid. Al jaren wordt er gezegd dat Hoefdrat verkeerd bezig is. Steeds. Ik wil zeggen dat de heer Hoefdraad een soort mens is die ik betitel als een man die omkleed is met macht. Wanneer we kijken naar wat hij gemaakt heeft van de centrale bank en vandaar wegstapt en dat hij minister wordt, dat zijn vreemde dingen in een land. Het kan niet zo zijn dat iemand die bij de centrale bank het heel erg slecht heeft gedaan, dat hij minister wordt van financiën. Dus dit zijn zaken waarmee de samenleving zit. En heden ten dagen lezen we wat er daar gebeurd is. Nou, met betrekking tot de reacties dat de PG een politieke zaak ervan maakt, moeten we toch wel zeggen dat de PG zijn werk correct heeft uitgevoerd. Die bevoegdheden heeft de politie, ja, om opsporingsactiviteiten te ontplooien. En wanneer de heer Hoefdraad opgeroepen wordt als verdachte in een zaak en hem wordt gezegd dat hij niet moet gaan, is de man zijn goedvinding
De procureur-generaal heeft zijn werk correct gedaan. De opsporingsambtenaren hebben gebruik gemaakt van opsporingsrechten. Ja? Ik vind, laat de samenleving het weten, bij opsporingsactiviteiten zijn een aantal dwangmiddelen. Ja? Bij opsporingsactiviteiten komt voor inwinnen van informaties, uitwerken van informaties, ja? Staande houden, het in verzekering stellen, huiszoeking verrichten, kantoorzoekingen verrichten, in beslagname van computers op kantoor die belangrijk kunnen zijn. Dit zijn opsporingsactiviteiten die de politie wel mag verrichten. En nu komt het. Wanneer na opsporingsactiviteiten het duidelijk is, ja, in de zaak dat de heer Hoefdraad toch wel een vervolging tegen de man moet worden ingezet, dan kan de vervolging alleen maar ingezet worden door het Openbaar Ministerie. En dan heeft het Openbaar Ministerie, ja, het recht om de man in staat van beschuldiging te stellen. En dat stuurt hij naar de assemblee. En onze assemblee moet beslissen of de vervolging wel wordt ingezet of niet. Laat het duidelijk zijn, zodra de opsporingsactiviteiten ophouden en de PG is de mening toegedaan dat de vervolging moet worden ingezet, ja, dan moet hij toestemming krijgen in deze, het gaat om een ambtsdrager, van onze Nationale Assemblee. En wanneer assembleeleden toch wel criminelen willen beschermen, dan moet dat uitwijzen. Ik denk niet dat die fanatieke assembleeleden in onze assemblee toch wel de zaak niet gaan goedkeuren. Ik kan mij voorstellen, een tijdje terug had Misikaba en boven meen ik gezegd dat deze Hoefdraad moest opstappen. Waarom dat niet gebeurd is, weet ik niet. Maar u ziet het heden ten dagen. Ja. Dus, geen enkel fout is door het Openbaar Ministerie gemaakt. Ja? Geen enkel fout. Wanneer men politiek de zaak wil opblazen, alsof het uit een politieke hoek komt, zijn koeterwalletjes. Ja. U vraagt mij ook met betrekking tot het geval Cairo het een en ander te zeggen. We moeten die autoriteiten die daarmee bezig zijn de ruimte geven om de zaak goed te onderzoeken tot in de diepte en toch wel de zaken blootleggen voor de samenleving wat het geval is. Feit is, de PG is uitgekomen en wat mij bekend is, heeft bedoeld instituut DNV geen opsporingsbevoegdheid. Ja? En er wordt anders gewerkt. Evenwel moet ik u zeggen dat mevrouw Veira, kende mevrouw Veira niet, maar ze heeft over het gedoe, is ze vaker in publiciteit gekomen. En ik vind er toch wel een keurige en kundige vrouw die haar mening ventileert. Op een wijze soms een beetje opdragen, maar dat moet er ook zijn in deze tijd. Maar ik verwacht niet dat zij toch wel de wettelijke regelingen gaat overtreden met betrekking tot strafvordering en strafrecht. Wat er nu gaande is, dat Cairo nu een strafklacht heeft ingediend. Of ik op de plaats van Cairo was, zou ik tegelijkertijd een civiele zaak aan hem hangen maken. Dat men Cairo's woning binnen is gedrongen, onbevoegde, dat is onrechtmatige daad. Is dat gedirigeerd door de overheid, dan is het een onrechtmatige daad. En dan kan je toch wel schadevergoeding vragen, wanneer de zaken blootlegt. En daar willen we zien wat voor argumenten de overheid aandraagt om de zaak toch wel recht te trekken in civiele procedure. Dus in mijn ogen is het ook een onrechtmatige daad.
Maar verder wil ik hierop niet ingaan. Instituten en organisaties zijn bezig. Laat ze hun werk doen. Dat was het met betrekking tot het geval. Met verder vraag je mij met betrekking tot de lockdownperiode welke verlengd is. Ik moet u zeggen, ik ben heel tevreden met de op- en aanmerkingen van de president gisteravond. Dat het verlengd is met 2 weken. Ik had eerder al gezegd, de deskundigen zijn bezig. En tot heden kan ik u zeggen dat alles goed in de banen worden gehouden. Om bedoeld COVID zo min mogelijk de kans van spreiding te laten krijgen. Dat de president gisteren de zaken uit de doeken heeft gedaan. Met betrekking tot verlenging van 2 weken. Is heel goed. Ja, we moeten niet grappen. Het is een heel moeilijke virus. En we hebben niet zoveel middelen. Dus, president, ik zou zeggen, uw adviseurs in deze doen goed werk. En het is goed dat u het verlengd heeft met 2 weken. Dat het nu dalende is, ja, in Suriname, geeft aan dat we op de goede weg zijn. Laten we hopen dat de districten Marowijne en Nikeri, bedoeld Euvel, toch wel aangepakt wordt door opsporingsambtenaren. Ja? En militairen die toch wel hulp bieden aan de opsporingsambtenaren. Om de zaak daar goed in banen te leiden. Ik zie geen enkel noodzaak wanneer er toch wel bekend is dat COVID dalende in Suriname nu de trend heeft ingezet van dalende, dat er andere maatregelen getroffen kunnen worden. Ja? Dat is mijn mening met betrekking tot COVID. En laten we hopen dat iedereen zich aan de regels houdt van de deskundigen. Dank je.